Als je een peper eet, dan moet je niet blussen met water. Maar wat werkt er dan wel? Melk. Eigenlijk gewoon het beste. Het vet in melk, kapsel te capsine in. Beste. Nou, is dit prachtig of wat? Ja. En jij dan? Maar ik vind dit klopt niet helemaal. Nee. Ja, leuk voor lullen, denk ik niet. Nee. Nou, ja. Ja, dit is de kast helemaal vol met rode pepers. Het is wel een mooi product, maar is het nou een beetje gezond zo'n ding? Hartstikke gezond. Ja, ik vind het altijd een beetje eng. Ja, het is niet eng, joh. En dan zie ik hem zo en dan denk ik bij mezelf, hoeveel moet ik er nou in doen in mijn gerecht? Want ik durf altijd maar even 1, 2 blokjes. Een tipje is, als je begint met pepers eten, trek het steeltje eraf en kook hem in zijn geheel mee en haalt hem dan uit. Dan begin je de volgende keer met het onderkantje van de peper. Want de heetheid van die peper zit eigenlijk bovenin bij het zaad. Hoe ben je in de pepers terechtgekomen? Ik denk dat het een jaartje of 18 jaar geleden al is. Toen had je net internet, we hadden één computer staan en dan zat ik eens achter te snuffelen. En dan zag je in Amerika allemaal gekke plantjes en pepertjes en dingetjes verschijnen. En ik dacht, dat is een verraardigheid, weet je wel. Dus wij, dat gaan we bestellen. En zo zijn we er eigenlijk ingerold. Hoe lang duurt het nou voordat ze dan uiteindelijk bij mij op mijn bord liggen? Nou, als HelloFresh echt snel is, dan kan het binnen 24 uur bij jou op je bord leggen. Lekker. Oké, dit is mijn favoriete recept. En die gaan we nu maken. Een wrap. Ik heb wel ergens gelezen dat je van rode pepers gelukkig wordt. Ja, dat klopt. Er zit een stofje in en daar word je heel gelukkig van. Hoe vaak maak je dit nou? Elke week wel 2 keer? Ik denk wel iedere week, joh. En is het nou een familierecept? Nee, een schijnrecept. Hoe moet ik dit eten? Ja, dubbel vouwen aan je tanden erin. Lekker pittig, hè? Maar eigenlijk ben jij dus de man die geluk geeft. Ik geef geluk in heel Nederland en heel Europa. Eet pepers en je wordt gelukkig. Happy the peppy. Happy the peppy.